belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister Sitri van Heydoorn van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport heeft een werkbezoek van parlementariër Steven Kroes aan de Brionschool verboden, zegt Kroes. De parlementariër had een afspraak om te kijken hoe de bouwwerkzaamheden bij de school verlopen. In 2020 waren er stakingen waarbij enkele klaslokalen van de Brionschool in brand zijn gestoken. De renovatiewerkzaamheden zijn nu begonnen en Kroes besloot een afspraak te maken met de schooldirecteur om te kijken naar de voortgang. Van Heydoorn ging echter niet akkoord met het verzoek. Kroes betreurt het dat de minister politiek bedrijft. Hij heeft de indruk dat Van Heydoorn de school eerst zelf wil bezoeken en hoopt dat dit geen trend wordt. De minister stelt dat hij de afspraak niet heeft stopgezet. Je kunt niet zomaar een school binnengaan zonder vooraf te informeren, aldus Van Heydoorn. Het doel is dat de parlementariërs de juiste informatie krijgen tijdens hun bezoek en daarom moeten de juiste mensen aanwezig zijn. Een kajakker heeft zaterdagochtend een lijk gevonden in de mangrovenbossen bij de ingang van Piscadera-baai. Met assistentie van de kustwacht heeft de politie het lichaam kunnen bergen. Volgens de politie was het lichaam van de man al in staat van ontbinding. De overledene droeg een spijkerbroek en een zwarte riem. Hij had geen bovenkleding aan, aldus de politie. De zaak wordt nu verder onderzocht. Tot op heden hebben de autoriteiten de overledene niet kunnen identificeren. Taxichauffeurs hebben zondag de Megapier geblokkeerd door voor de uitgang te gaan zitten. Vanwege de coronabesmettingen op Curaçao had het cruiseschip Aida Perla vooraf tourbussen geboekt om de toeristen in een bubbel over het eiland te vervoeren. De chauffeurs waren niet ingelicht over de georganiseerde tours en kregen ter plekke te horen dat de passagiers geen gebruik konden maken van de taxis. Dit zorgde voor grote onvrede, waarna de taxichauffeurs besloten de uitgang te blokkeren. Zelfs na meerdere verzoeken van de politie en de kapitein om te vertrekken, bleven de chauffeurs zitten. Minister Rwisando Seintje van Economische Ontwikkeling kwam ter plaatse om te bemiddelen. Volgens Seintje ontstond het protest door slechte communicatie vanuit de organisatie van het cruiseschip. Het multidisciplinair team heeft vrijdag een illegaal karaokefeest beëindigd. Alle 28 gasten zijn door de politie beboet. Dat meldt de politie in een persbericht. Het multidisciplinair team heeft afgelopen vrijdag 7 ondernemingen gecontroleerd. Bij 1 zaak stuitte het team op het illegale feest met karaoke en zang. Vanwege de time-out maatregelen zijn muziekevenementen niet toegestaan. Horecazaken mogen enkel achtergrondmuziek draaien. Op deze manier wordt voorkomen dat gasten meezingen of de dansvloer opgaan. Hierdoor wordt de kans op besmetting met het coronavirus verkleind. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De Extra heeft gesignaleerd dat 14 liquidaties uit 2017 nog altijd niet zijn opgelost. We besteden opnieuw aandacht aan de zaken en spraken met politiewoordvoerder Imro Zwerver. Het gaat onder meer om een zaak bij een sportschool, een liquidatie van een ex-politicus, een ondernemer en een lid van de kustwacht. Daarnaast zijn de moordzaken van 4 personen bij Parera, 5 personen bij Buena Vista en de dood van de jonge rapper Bachelise nog altijd niet opgelost. Zwerver stelt dat alle zaken, hoe oud ze ook zijn, nog steeds de aandacht van de politie hebben. Er is tot de dag van vandaag nog niemand opgepakt in verband met de zaken. De woordvoerder benoemt een gebrek aan informatie vanuit de gemeenschap. De politie ontvangt af en toe informatie, maar niet genoeg om een onderzoek te starten.
De accountantskamer in Zwolle heeft vrijdag de 2 oud-accountants van Enia, Erik Verzeur en Victor Bergisch, een tuchtrechtelijke maatregel opgelegd voor het incorrect afgeven van een goedkeurende accountantsverklaring bij de jaarrekeningen 2015 en 16 van de verzekeraar. De inschrijving van beide accountants in de registers is tijdelijk doorgehaald. Dat betekent dat ze voorlopig geen controlewerkzaamheden kunnen uitvoeren. Dat staat te lezen op de website van de accountantskamer. Op 8 oktober 2021 heeft de accountantskamer een klacht ingediend en behandeld van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten en van Enia tegen de externe accountant in zaken de controle van een aantal jaarrekeningen van de Enia Groep. De klacht tegen de accountant is op onderdelen van de klacht gegrond verklaard. De politie heeft binnen 3 dagen 70 bekeuringen uitgedeeld voor het rijden door rood, aldus de politie in een persbericht. Afgelopen vrijdag zijn er bij een verkeerscontrole ter hoogte van het kruispunt Rooseveltweg, Jan Noordenweg en Winston Churchillweg 28 processen verbalen opgemaakt voor het negeren van het rode stoplicht. Verder heeft de politie tijdens deze verkeerscontrole 5 chauffeurs op de bon geslingerd voor andere verkeersovertredingen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.